telefonie, internet, digitale televisie en Pilemaas TV via het kabelnet. Technologie die anno 2013 niet meer is weg te denken. Maar hoe anders was dat in het begin van de jaren 90? In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan de aanleg van het ondergrondse kabelnetwerk. Hier, op het dak van de Hoge Beek, stonden begin jaren 90 enorme schotels en antennes. En via een web van groene coaxkabels werd het signaal getransporteerd naar de vele huishoudens in de gemeente Venray. Er is een tijd dat Venray nog verstopt ligt tussen Peel en Maasvallei, ver weg van de grote geschiedenis. Pas rond de overgang van de 19e naar de 20e eeuw worden de invloeden van buitenaf sterk. Er zijn enkele markante momenten. Op 1 juni 1883 wordt de spoorlijn naar Nijmegen officieel geopend. De stichting van de psychiatrische instellingen door de Broeders en Zusters van Liefde uit België brengt een ander leven binnen de grenzen van Venray. In de 20e jaren komen de ontginningen rond IJsselstein op gang. Het wereldnieuws dringt nog maar langzaam door. Kranten, telefoon en radio brengen wel berichten over wat er allemaal aan de hand is. En ook in Venray is de crisis in de wereldeconomie voelbaar. Toch blijft de wereld, levend en tastbaar, nog op flinke afstand. Dan breekt de Tweede Wereldoorlog uit. Eersten niederländischen Befestigungslinien durchstoßen. Der holländische Soldat leistete überall harten Widerstand. De wereld komt, ongevraagd en veel te hevig, in het leven van de inwoners van Venray. Venray heeft een aantal stille herinneringen aan die tijd. Aan het kerkpad staat het oorlogsmonument. Op de plaats waar de Loobeek de Overloonse weg kruist, herinnert een piramide aan de slag bij Venray en Overloon. De Duitse en Engelse oorlogskerkhoven zijn de stille getuigen van een tijd die nooit meer terug mag komen. Nog regelmatig herdenken de Venrayers hun doden en al die anderen die hun leven voor de vrijheid hebben gegeven. Als de oorlog voorbij is, kiest Venray ambitieus voor ontwikkeling en groei. Koningin Juliana brengt in 1950 een werkbezoek. Bij aankomst in Venray worden de hoge bezoekers begroet door de bevolking die ondanks het reeds late uur op dit ogenblik is blijven wachten. Burgemeester Jansen verwelkomt het koninklijk paar. Het raadhuis heeft de verlichting reeds ontstoken en de honderden gloeilampen zijn lichte sterren in de snel donkerende avond. Het voor dit bezoek vastgestelde programma wordt nog geheel afgewerkt.
Vertegenwoordigsters van de bevolking komen in de raadzaal geschenken aanbieden. Echte Limburgse vlaaien. Pas om 10 uur 's avonds komt het einde van het tweedaags bezoek, dat op buitengewone wijze slaagde, ondanks het koude weer, door de grote warmte waarmee Limburg het koninklijk paar heeft ontvangen. Eerste grote industriële pionier in het Venreizen is Inalfa. De werknemers wonen met name in de Oranjebuurt, een van de eerste naoorlogse uitbreidingen van Venray. Hoogtepunt, en misschien wel definitief bewijs van erbij te horen, is voor Venray de vestiging van Rank Xerox, multinational en eveneens vol ambitie. De brug met de wereld is blijvend geslagen. Terwijl Venray groeit, wordt de wereld kleiner. Contact met de hele wereld is vanzelfsprekend geworden en de mogelijkheden om dat contact te leggen zijn praktisch onbeperkt. We zijn bijna onverzadigbaar en willen alles snel en zeker weten. We hebben een opvallende voorkeur voor bewegende beelden met geluid en we willen kunnen kiezen, op ieder moment en uit heel veel. We consumeren beelden, in kleur, haarscherp en met natuurgetrouw geluid. Maar misschien blijft buurten toch ons mooiste tijdverdrijf. We willen nog altijd graag iets terugzeggen. We blijven brieven schrijven en telefoneren. Maar omdat het de wereld omvat, heet het anno nu geen buurten meer, maar communiceren. 4, 3, 2, 1, feu, allumage, décollage. Een deel van onze communicatie gaat via satellieten. Ze blijken ideale knooppunten voor het ontvangen en doorgeven van signalen. De storing is minder, het gaat sneller en de capaciteit is praktisch onbeperkt. Aan alle voorwaarden voor een ongestoorde huis-aan-huisverspreiding van signalen is voldaan en er is zoveel aanbod van beeld en geluid dat de aanleg van kabelnetten aantrekkelijk wordt. Die kwaliteiten van een kabelnet zijn ook voor de oorlog al bekend. Venray heeft dan radiodistributie. De heer Nagelhout kan zich daar nog het een en ander van herinneren. Op 30 januari 1931 ben ik naar Venray gekomen voor het beheer en de exploitatie van die radiocentrale, welke centrale was gevestigd in de Schoolstraat. Het pand sloot aan de achterkant aan de drukkerij van de Pelemaas. Van dat pand uit liepen dus leidingen in de kom van het dorp loodkabel door de Paterstraat en de Grote Straat. De rest was het net uitgevoerd in blanke koperdraad. De mensen die konden een abonnement nemen voor 2 gulden in de maand of 50 centen per week. En daarvoor kregen ze dan 3 stations, Nederland 1, Nederland 2 plus de Duitse zender. Maar de mensen zelf, die waren er toch wel heel content over. En dan was ook in datzelfde pand in de Schoolstraat, er werden 's avonds van 7 tot 8 grammofoonplaten gedraaid. En dan was ook nog zaterdags was daar een verzoekprogramma van. Dan konden de mensen van de platen die in de loop van de week gedraaid waren, konden ze dan een verzoekprogramma samenstellen. En dan werd met de nodige verhaaltjes ertussendoor, werd dan die zaterdags gedraaid. En daar werd op een gegeven moment is de hele exploitatie is overgenomen door de PTT. Daar is dus alles heen gegaan en de hele exploitatie is dus gewijzigd in de NOCEMA, Nederlandse Omroepzendermaatschappij, die het hele beheer verder wettelijk in handen heeft genomen.
Nou, toen de radiocentrale overgenomen was van een particulier bedrijf, naar het Rijk, moest tevens het personeel ook mee over. En dat werd ondergebracht bij de telefoondienst. En dat was onder andere Jan Sente, Lee Ewals en Weer Flipsen. Nou, ik werd overgeplaatst van Remond naar Venray. En daar heb ik dat huis in de Hoenderstraat heb ik toen gehuurd. Dat was een tamelijk groot huis. En ze zochten een andere plaats voor die radiocentrale onder te brengen, want die werd op dat moment niet bewaakt. En dan hebben ze mij gevraagd of ik ermee akkoord ging of ik die radiocentrale wilde hebben. Toen heb ik gezegd, nou, ik vind het prima. Laat me komen. En zodoende hebben ze de radiocentrale overgeplaatst van de Schoolstraat naar de Hoenderstraat. Ze hebben bij mij in die kamer hebben ze de hele installatie gebouwd toen. En toen het allemaal klaar was, nou, toen ging de zaak in bedrijf. En toen was ik tevens, nou, kantoorhouder kan je niet zeggen, of wel beheerder van de radiocentrale, want ik was in dienst bij de PDT. Omdat er weinig radiotoestellen waren, nam in het begin het aantal aansluitingen nogal toe. Maar na verloop van jaren, dat die radiocentrale was, nam het aantal abonnees af. En kochten de mensen die kochten zichzelf een radiotoestel. Dan was de mogelijkheid groter. Met de gevolg dat er te weinig abonnees waren. En dat ze zodoende die radiocentrale gingen opheffen, die was niet meer rendabel. Radio, per kabel of gewoon via de ether, blijft spannend. Maar televisie blijkt toch een krachtiger medium en wordt razend populair. Wie geen televisie heeft, heeft het moeilijk. Die heeft 's morgens op het werk niets te vertellen. De tv heeft in veel gezinnen zijn vaste plaats veroverd. Op de daken van Venray verrijst een woud van antennes. Om iets te doen tegen die wildgroei op de daken en omdat de ontvangstkwaliteit erdoor verbetert, leggen woningbouwverenigingen en bewonersverenigingen gemeenschappelijke antenneinstallaties aan. In Venray bereiken zo voortaan 6 televisiezenders en het FM-band radiosignaal de toestellen in de huizen van de abonnees, die daarvoor aan huur maandelijks een klein bedrag betalen. Maar wat zijn nou 6 tv-zenders, terwijl het in de ether spitsuur is en er zoveel meer te zien is? En is het niet ongemakkelijk dat sommige mensen wel en anderen niet van de gemeenschappelijke antenneinstallatie gebruik kunnen maken? De gemeenteraad van Venray laat onderzoeken of de bestaande netten kunnen worden gekoppeld binnen een groter net. Dat blijkt niet mogelijk. Er ontbrandt in Venray een verhitte discussie over de vraag of er een kabelnet moet komen. Tegenstanders van het eerste uur zijn de raadsleden Joost van der Vorle en Toon den Brok. Voor ons was invoering van de kabeltelevisie problematisch. Er kwamen nog te veel onzekerheden in het verhaal voor. Op de eerste plaats werd naar onze overtuiging de aansluitdichtheid veel te rooskleurig voorgesteld. Er werd geen gebruik gemaakt van de nieuwste glasvezelkabel. En wat wij in het centrum nu deden, dat zou in de toekomst ook op de kerkdorpen nodig zijn. Vandaar dat wij vonden dat wij ons onnodig in een avontuur gingen storten. En dat voor een medium waar Venray naar onze smaak niet op zat te wachten. We hebben dan ook tegengestemd toen de eerste keer het garantiekrediet in de raad voor ons kwam liggen. Later hebben we gezien dat het niet zo ging zoals wij ons hadden voorgesteld. Dat bleek een succes en vandaar dat wij wel bij de verdere garantieaanvragen hebben ingestemd. Eind 1981 stemt de gemeenteraad van Venray in grote meerderheid in met de aanleg van een radio- en tv-kabelnet in de kern van de gemeente Venray en de kerkdorpen Leunen en Oostrum. Over aansluiting van de andere kerkdorpen
zal in een later stadium beslist worden. Kabeltelevisie Venray BV verzorgt de exploitatie van het kabelnet. De aandelen van deze vennootschap zijn geheel in handen van de Stichting Centrale Antenneinrichting Venray. De leden van het bestuur van die stichting worden benoemd door de gemeenteraad. Directie en stichting overleggen regelmatig over de gang van zaken binnen de vennootschap, de bedrijfsresultaten en toekomstplannen. Vanaf het eerste moment gaat kabeltelevisie Venray voortvarend te werk. Mannen en materieel van de firma Edsas trekken met haspels hoogwaardig kabel en met graafmachines de wijken in. Tegel voor tegel wordt gelicht en straat voor straat verdwijnt de kabel onder de grond. Ongeveer 2 jaar lang bepalen opengebroken trottoirs het straatbeeld. Het hart van het kabelnet is de Hoge Beek. Op de Petrus Bandenkijk na het hoogste gebouw van Venray. Een indrukwekkend antennepark vult een groot deel van het dak. Blikvanger is de grote paraboolantenne voor de ontvangst van de signalen van de satellietzenders. In de Hoge Beek bevindt zich een ultramodern schakelstation. Met behulp van geavanceerde apparatuur worden de signalen, die via de ruimte de wereld zo dichtbij brengen, ontrafeld. Pas na omvorming zijn ze geschikt voor een pijlsnelle tocht via de coaxkabels van het Venrayse kabelnet naar de radio- en tv-toestellen in de Venrayse huiskamers. De bewoners van het Desselke en het gebied rond de Westsingel maken als eerste kennis met het kabelnet. De witte noodwoningen van vlak na de oorlog zijn nu afgebroken en er vereist een nieuw wooncomplex. Daarvan zijn de eerste woningen alweer bewoond en aangesloten op het kabelnet. Er is in en rond het Desselke en de Westsingel op het moment trouwens toch veel bouwactiviteit. Het nieuwe zwembad is net klaar, terwijl het nog maar zo kort geleden lijkt dat het oude zwembad feestelijk werd geopend. Het bejaardencentrum Het Schuttersveld krijgt een nieuwe vleugel. En mogelijk begint binnenkort een nieuwe toekomst voor het Sint-Odapark. Met zijn theehuis niet zo lang geleden nog een lusthof voor de jonge juffers van internaat Jeruzalem. Veltum is het volgende station op de route van de graafmachines. Nu is het een wijk met 1392 woningen die allemaal een eigen aansluiting krijgen. Nog geen generatie geleden was Veltum niet meer dan een gehucht van 10 huisjes en zo'n 30 boerderijen langs zandwegen.
Aan de rand van de wijk staat de Veltumse kapel, bij deze generatie zeer in trek als decor voor een romantische trouwerij. Veltum breidt zich nog steeds uit. Regelmatig gaat bij kabeltelevisie Venray de telefoon en meldt zich een nieuwe abonnee voor aansluiting op het kabelnet. De servicemonteur is er een vertrouwde verschijning. Hij stemt tv's, radio's en videorecorders af op de juiste kanalen. Soms blijkt dat een televisietoestel te weinig kanalen heeft en daardoor het totale aanbod niet aan kan. Wie ook in de toekomst onbekommerd wil genieten van de mogelijkheden die kabeltelevisie Venray biedt, moet toch wel beschikken over een toestel met tenminste 30 voorkeuzetoetsen. Wat dat betreft speelt de industrie voortdurend in op de nieuwste ontwikkelingen. Als Veltum is aangesloten, wordt de kabelhaspel richting Venray Centrum afgerold naar de centrale versterkerkast, knooppunt van waaruit het hele centrum van beeld en geluid wordt voorzien. Ernstig verwoest tijdens de oorlog, moet Venray nu extra zuinig zijn op zo'n monumentale panden en plekjes die het Venrayse verleden levend houden. Schuin tegenover het geboortehuis van Dr. Poels ligt het kerkpad. In de lange muur vinden we het schelpoortje dat toegang gaf tot het klooster van de zusters Ursulinen. Dan is er nog het voormalige gemeentehuis, nu in gebruik als muziekschool. En aan de Grote Markt ligt de Latijnse school met daarvoor het pomppleintje. Daar staat sinds kort weer de dorpspomp, een kopie van de oude. Het centrum ontwikkelt zich tot domein van voetgangers. Het winkelcentrum trekt bezoekers uit de hele regio. Het lijkt soms uit zijn voegen te barsten. En boven al die activiteiten torent aan het eind van de Grote Straat de Grote Kerk, of Sint-Petrus-Bandenkerk, ook wel Parel van de Peel genoemd. In een volgende fase zijn de uitbreidingen aan de westelijke rand van Venray-Kom, Westeinde, Biezenvenneke, Molenklef en Culuut voor bekabeling aan de beurt. En dan volgt het Brugske. Vanuit de lucht is goed te zien dat de wijk volgens een strak patroon is gebouwd. Ideaal voor de aanleg van een kabelnet en een distributiesysteem dat daarbij past. Aan de ingang van de straten staan de groeps- en eindversterkers, van waaruit de kabel volgens het mini-stersysteem naar de afzonderlijke huizen loopt. In deze wijk is het verleden bijna helemaal verdwenen. Er staat aan het einde van de Bolero-straat, ingeklemd tussen de provinciale weg en de wijk, nog een kleine boerderij met veldkruis. Bij het wijkcentrum houdt een oude boom met moeite stand. Een heel markant punt is het kapelletje in de tuin van de boerderij van de familie Klaasens. Tot voor kort liep tussen de boerderij en het kapelletje
en dus praktisch over het erf van de familie Claessens, de zandweg die in het verlengde van de oude Oostrumse weg de Sint-Servatieweg kruiste en door de velden naar het station in Oostrum liep. Maar de kabel volgt naar Oostrum de van oudsher meest gebruikte verbinding tussen Venray en het spoor, de stationsweg. Daarlangs liepen vroeger ook de rails van de paardentram. De kabel doet eerst nog Landweert aan. Het is de voorlopig laatste lood aan de tak van de Venrayse wijken. Landweert is een moderne wijk met alle voorzieningen die je daar kunt verwachten. Kinderen hebben er de ruimte om te spelen. De scholen zijn gebouwd op grote toeloop in de toekomst. Oostrum is bekend als bedevaartplaats van de Heilige Maria. Sinds 1984 staat er in het dorpsplantsoen ter ere van de Heilige Maria een nieuw beeld. En wie Oostrum zegt, zegt ook Muvero, een van de oudste fabrieken van Venray, waar heel wat inwoners van Oostrum werk vonden. Langs de Oostrumse beek ligt in de Geisterse bossen de Rosmolen, een geliefde trekpleister voor zondagse wandelaars. Andere karakteristieke plekjes zijn de Vijfsprong met de Sint-Willibrorduskapel en elders langs de wandelroute de Omgevallen Boom.
Trouwens, Oostrum heeft binnen zijn grenzen, aan de Wansumseweg tussen Hoogzand en Vosseveen, een van de mooiste en grootste visvijvers van de regio, het Wansumse Ven. Doordat er heel wat mensen van buiten zijn komen wonen, is Oostrum sterk veranderd. Maar het blijft een hechte gemeenschap, waarvan het beeld van Liesbeth Rutten, beeldhouwster uit Leunen, sprekend symbool is. Voordat de kabel richting Oostrum onder de grond verdwijnt, trekken de graafmachines eerst richting Leunen, langs de oude melkfabriek. Tot halverwege de jaren 80 nog volop in bedrijf als zuivelcoöperatie van de boeren uit Venray en omgeving, is het nu een bedrijvencomplex. Ook Leunen is door uitbreidingen in de afgelopen 20 jaar sterk veranderd. Toch behoudt het zijn landelijk karakter. De karakteristieke toren van de kerk blijft een baken voor wie ten zuiden van Venray wandelt of fietst. En hoe klein Leunen ooit was, het had al heel vroeg een eigen radio- en tv-zaak. Eind 1986 wordt de aanleg van het kabelnet voorlopig afgerond. Er zijn dan 8.759 aansluitingen gerealiseerd en 7.173 huishoudens hebben zich geabonneerd. Het aansluitingspercentage is dus 77,1%. Er zijn 16 kanalen te ontvangen en een aantal zenders mag zich in een enorme belangstelling verheugen. Kabeltelevisie blijkt te voorzien in een behoefte. Het succes is duidelijk. De worstelaars van Sky Channel laten de kijkers van de ene in de andere verbazing vallen. Voor sommigen is het wennen aan Musicbox. Een televisiestation dat 24 uur per dag videoclips uitzendt, radio op de televisie. Filmnet biedt de abonnees de mogelijkheid van 24 uur per dag bioscoop in huis. Waarop overigens een afzonderlijk abonnement genomen moet worden. Techniek, hoe modern ook, vraagt om onderhoud. Kabeltelevisie Venray zorgt voor voortdurende bewaking van de kwaliteit van beeld en geluid. Die taak wordt ondergebracht bij Meissen Etsas. Periodiek meten specialisten van dit bedrijf apparatuur en kabels door. Daarbij maken ze gebruik van de modernste technieken en meetapparatuur. Het kabelnet is dan ook in een prima conditie. Resultaat is dat bij kabeltelevisie Venray nauwelijks storingen worden gemeld. In voorkomende gevallen reageren de servicemonteurs snel en deskundig op vragen om hulp. Goedemorgen, kabeltelevisie Venray. U had de storing door te geven, mevrouw. Ja, en voor wat voor storing betreft dat? Nederland 3 is niet in orde. En hebt u de kabels en stekkers allemaal nagekeken? En
Ja, en de buren, hebben die dezelfde storing? Nee, dat is, weet u niets van. Oké, nou, wat is uw adres? Dan zal ik dat doorgeven aan de monteur. En dan komt hij zo snel mogelijk bij u langs om de storing te verhelpen. Oké, tot winst. Dag. Goedemiddag mevrouw, ik ben van de kabeltelevisie. U had een storing gemeld. Ja, dat klopt, op Nederland 3. Kom maar binnen. Oké. Het verhaal van kabel-tv Venray houdt niet op in de Venrayse Kom, Leunen en Oostrum. Het blijft lang onzeker of het financieel haalbaar is de overige kerkdorpen ook op het kabelnet aan te sluiten. Kabeltelevisie Venray organiseert in samenwerking met de gemeente Venray bijeenkomsten waar de bewoners informatie krijgen over het nut en functie van het kabelnet. Als uit onderzoek blijkt dat bijna 70% van de aansluitingen door de bewoners in een abonnement zal worden omgezet, valt in 1990 de beslissing. IJsselstein, Merselo, Karstenrij, Heide en Oerlo krijgen een kabel. Helaas zullen Smakt, Vredepeel en Veulen het zonder moeten doen. De kosten voor aanleg van een verbinding met die dorpen zijn te hoog. Merselo maakt nog gebruik van een eigen gemeenschappelijke antenne als de beslissing over de start van een tweede fase in de aanleg van het kabelnet valt en in 1991 begint. De kabel loopt langs de Merselose weg en via die kabel, ondersteund door trajectversterkers, kruisen beeld en geluid van de moderne tijd de Loobeek, die zich tussen Merselo en Venray door het Loobeekdal al eeuwen een weg zoekt naar de Maas. Merselo had 120 jaar geleden al eens op een heel eigen wijze kennis gemaakt met de grote wereld. In 1871 komt er een ballon uit de lucht vallen. Die is opgestegen in Parijs en enigszins uit de koers geraakt. Het moet een diepe indruk hebben gemaakt op de bewoners van het dorp, want 25 jaar later richten zij de ballonzuil op. Merselo blijft lang een kleine agrarische gemeenschap. Sinds de 80er jaren springt Merselo rond Pinksteren uit de band tijdens de muziekfeesten. Maar niet zonder naar het verleden terug te grijpen.
De ballonzuilbossen zijn inmiddels een begrip bij joggers en vissers. Aan de noordelijke zoom liggen een koeperbaan en een visvijver. In de ballonzuilbossen ligt ook de schuttersweide van schutterij Het Zandakker, Gilde Sint-Jan. Na Merselo is IJsselstein voor bekabeling aan de beurt. Een bodempersraket, ook wel de Mol genoemd, trilt vanaf de straat onder de duinen door een weg naar de huizen. Deze Mol laat in tegenstelling tot zijn levende naamgenoot geen enkel spoor achter. Daar waar reeds aangelegde tuinen liggen, loopt de kabel ondergronds en onzichtbaar naar de huizen. De Mol wordt trouwens overal waar graven onplezierig is ingezet. Op andere plaatsen duikt hij onder wegen door, het wegdek blijft daar intact en het verkeer wordt niet gestoord. IJsselstein is het grootste kerkdorp van Venray en heeft op Vredepeel na de kortste geschiedenis. Het is een dorp van pioniers, gesticht in 1922 en van daaruit komt de ontginning van grote peelgebieden op gang. De witte dorpskerk aan het driehoekige plantsoen in het midden van het dorp dateert uit 1927 en zal binnenkort vervangen worden. Dwars door het dorp loopt de Middenpeelweg die bij zijn aanleg de wereld dichterbij bracht, maar IJsselstein ook liet kennismaken met het zware vrachtverkeer. De 7 kilometer kabel die IJsselstein met de Hoge Beek verbindt, eindigt in de centrale versterkerkast aan het Lovinkplein. Ongeveer halverwege geeft de kabel ook nog signaal aan Heide, dat zijn aansluiting te danken heeft aan zijn toevallige plaats langs de route. De laatste etappeplaatsen zijn Kastendraai en Oerlo. Laatste fase van de aanleg van een aansluiting is de toegang tot de woning. Veel mensen maken van de aansluiting op de kabel gebruik van de mogelijkheid het aansluitpunt binnenshuis te verplaatsen. De monteurs van kabeltelevisie Venray verlenen deze service met plezier. Televisie kijken is een genoegen en kabeltelevisie Venray wil dat graag zo houden. Oerlo was vroeger een eigen heerlijkheid en vanaf 1794 een zelfstandige gemeente. Rond 1800 wordt Oerlo definitief bij Venray gevoegd.
Het is nog altijd een rustig dorp, omgeven door prachtige landerijen. Op het pleintje tegenover de kerk liggen 2 grote stenen, die ooit de grens met Venray markeerden, broederlijk naast de verdeelkast van kabeltelevisie Venray. Modern en eigentijds symbool van de verbondenheid met een groter geheel, de gemeente Venray. Kastenray ligt ten zuiden van Venray. Het heeft helaas veel te lijden gehad van de aanleg van de provinciale weg Venray-Horst en van de A73. Kastenray kreeg overigens grote bekendheid als thuisbasis van Nico van Melo, een van de hengsten van de familie Rambachs aan de Lollebeekweg. Nico van Melo heeft in Nederland duizenden nakomelingen. In september 1991 gaat in Merselo de antennemast tegen de grond. Die is overbodig geworden. Misschien is dat nog wel het meest zichtbare bewijs van de voltooiing van het ondergrondse kabelnet door kabeltelevisie Venray. Er zijn nu 11.004 woningen aangesloten en er zijn in een totaal 10.010 abonnees. Daarmee is het aansluitingspercentage gestegen tot 91%. Het kantoor van kabeltelevisie Venray is gevestigd aan de Merselozeweg in Venray. Daar kan men terecht voor informatie, klachten, abonnementen en uitbreidingen. Abonnementgegevens worden er met een modern computersysteem verwerkt en ook de inning van abonnementsgelden is geautomatiseerd. Kabeltelevisie Venray heeft het oorspronkelijke karakter van Venray niet echt aangetast. Maar er staan nauwelijks nog antennes op de daken. Want waar het echt gebeurt, dat is onder de grond. Daar raast de wereld door de kabels. Het lijkt het einde van een ontwikkeling, maar dat is het zeker niet. Het is ook het begin van iets nieuws. Lokale omroep Venray maakt voor haar dagelijkse radio-uitzendingen al gebruik van het kabelnet. Venray roept, omroep Venray. Moet je horen, omroep Venray. Elke dag. U luistert naar Omroep Venray met het programma tussen 7 en 8, waarin actualiteiten, achtergrondinformatie en gesprekken over Venrayse zaken. Goedenavond luisteraars, een paar minuten over 7. U luistert naar Omroep Venray op de FM 102 en de FM 90.2. En onze programma's duren tot 10 uur vanavond. We beginnen met het programma tussen 7 en 8, waarin actualiteiten uit Venray en de regio. She packed my bag last night, pre-flight. 0 hour, 9 a.m.
Gerard de Vries en het spel kaarten Cowboy Gerard, zo kennen we hem ook allemaal. En we draaien hem speciaal voor alle kaarters van het adres Veulenseweg 49. En wat daar allemaal vandaag te doen is, daarvan hoort u straks nog meer in dit programma. Tijd voor het volgende verzoekje om 4 minuten voor 12 alweer. Voor die goede spits van FC Het Veulen. Het plaatje wordt aangeboden door Dorita van Duren. En het plaatje dat erbij hoort, dus dat heet heel toepasselijk Het Veulen bovenaan. Het net dat kabeltelevisie Venray heeft aangelegd, stelt ons in de toekomst in staat vaker en nauwkeuriger naar onze eigen gemeenschap te kijken. Er is in Venray genoeg te beleven. Maar er gebeurt helemaal niets. Je auto gaat niet kapot en ook niet je fiets. Heeft het zo goed door, hè? Fiets. Oh, zo niet. Kabeltelevisie Venray BV heeft met de aanleg van een kabelnet gezorgd voor een basisvoorziening die uitstekend past in de moderne tijd en er eigenlijk niet meer uit weg te denken is. Het is aan de bevolking van Venray er een lokale invulling aan te geven.